is een liefste terrein dat hier waarom gebeurt. En ik ben eigenlijk met de holletje in een mur aan zwom. En het is in Duinraal gebeurd. Dus er zit een buis onder water. En dat is de bedoeling dat ik dat inzwemmen zoek. En dat is net gebeurd. Ik ben vlak met een holle erboven zwom en ben een holle in de mur aan zwom. Maar totaal geen gang. Alleen nog wel het gevolg dat ik eigenlijk direct er niks meer bewegen kon, alleen mijn hollen nog. En dat hier de meisje mijn waslezen. Ik weeg op een gegeven moment 600 kilo. Ik denk nou, ik kon op een gegeven moment minder goed gaan staan, want ik kan wel staan. En dat ging eigenlijk volle slechter en het omdraaien in bed ging volle minder. Ik dacht nou, dit moet echt wat gebeuren. En toen ik dacht nou kan ik wat dingen man. Ik ben gewoon training in. Want ik hier al dieet proberen, nou dat slag al net. Bewegen, dat is het. Nou, wat ik hier doe is in ieder geval, vooral natuurlijk, vooral krachttraining. Het is een stukje intervaltraining uiteraard. Want je is ook op en dan is naar beneden, dan hij is in rust. En drop je op, dan ga ik vaak in interventies van het zingen erbij op. Ja, dat is puur krachttraining. En dat heb ik nodig in mijn rugby, waar ik met de quadfighters, ja, voor het optrekken. En dat is een heel explosief spultje. Hoe zwier is dit? Want dit shirt er zwier uit. Ja, dat is ik zwier. Ik wil zeker dat net de eerste keer en nog iemand in mij. Ik denk niet dat is de rest. Maar het is inderdaad vrij zwier, ja. En het is nu al vrij rustig waar. Maar ik doe het al dat het dat 5 size is en dan is het naar volle weer al again. Hoe volle beter viel je nou dat je die kilo's weer kwijt bent? Ja, ik voel me er heel erg blij mee. Ik ben er trots op dat ik het op die manier dingen hier. Als je kent ook wel zeggen, ik heb wel eens van ja, ik heb wel een maagoperatie gedaan en dan gaat het wat makkelijker voor mij. Maar dat is mijn wijn net. Ik denk, ik voel me er ontzettend volle beter bij. Mijn lief, ik voel me zit beter in mijn lief. Het past beter bij mij. Ja. Is het net gevaarlijk om hier alleen te trainen? Want ik kan me zo voorstellen, als je hier naar beneden gaat, dan heb je een flinke gang. Ja, dat klopt wel. Maar mijn vrouw zei dat wel, ik ben blij dat ze sterk traint. Want zoals we nou hier, ik had zo hard wel share. Het is nou ietsje rustiger. Maar haast om het 10 seconden in je auto. Dus ook wat maar gebeurt, ik ben er al een paar keer omgevallen hier en nou dan ben je in no time bij me. En dan zet ze me in de rolstoel en dan, ja, ik train gewoon terug. Ik rol gewoon terug. Ik doe de catering van de speelhal. En wat voor speelhal is dit? Waar ben wij hier? De speelhal van de naturij is voor de kinderen die kunnen heel leuk spelen. Ik werk hier al een half jaar. Ik ben hier komen werken door mijn paken. Die werkt hier ook. En die is hier ook die werkt hier ook. En nou is dit toch wel wat een bijzondere werkplek, want je werkt hier toch echt met bijzondere collega's. Hoe is dat? Hebben je leuke collega's? Het is wel leuk en ze zijn ook wel gezellig. We helpen elkaar heel goed. Ja, dat is wel leuk. Waarom ben je een snoep aan het inpakken? Dat het vakantie is. Ja. En van waar ben je met deze snoepjes aan het inpakken? Van de klanten. En is het nou net heel verleidelijk om zelf ook even een snoepje te prullen? Jawel.
Maar dat doen we soms net. Dat doen we soms net. Nee, echt hier net? Af en toe iets. Nou, hier kijk die hier, had ik daar hier. Je mag deze mensen ook vragen of ze misschien een snoep hebben. Willen jullie ook misschien een snoepje? Dan ben je heel blij mooi dat is de treigers. En dan mag ik een soort met klanten omgaan, denk ik, of net? Jawel, dat kan ik wel. Ja. En heeft u dan die eigen aanpak? Hoe doet u dat? In mijn eigen aanpak ook mijn baas weet welke werk we moeten doen en ik doe het ook, want ik ben ook snoepexpert. Ik verkoop snoep en ijs en tossies en hotdogs en zo. En ik help ook de klanten met de glimlach. Zo. En je moet ook klantvriendelijk zijn.